De damwanden van de onderkant van de Weidenbosbrug aan de meerzorgzijde zijn zwaar beschadigd. De wanden zijn beschadigd door zandboten die al jaren bij het plateau komen aanmeren. Ook de zandtrucks die regelmatig het plateau oprijden hebben bijgedragen aan de beschadiging. De schade aan de damwanden is alarmerend, zegt districtscommissaris Mohammed Safiq Rajab. Er zijn gaten in de wanden en bij vloed stroomt het rivierwater over het land. Een van de directe gevolgen hiervan is dat de grond verzadigd raakt met water, waardoor het risico bestaat dat de balken waarop de brug rust kunnen inzakken, zegt Rajab. Het komt omdat in de tijd heel wat boten hier zijn komen meren, in het bijzonder die pontons met zand en zo. En we hadden in de tijd eigenlijk een hefboom hier geplaatst, maar die hefboom is toen verwijderd bij de vorige regering. En we hebben als DR altijd geklaagd. Altijd geklaagd dat die boten hier niet moesten meren. Want het is een versteviging voor de brug. Maar als je nu hier ziet wat er gaande is, nou dan kan ik zeggen van dit moet sneller aangepakt worden. Wat zou moeten gebeuren om dit te herstellen allemaal? Ik denk dat er weer een aannemer gezocht moet worden, want u ziet er zijn gaatjes, het vertoren gaatjes. Her en der, en het water zijpelt naar binnen. En dit kan niet. We kunnen dit niet zo laten, want hoe langer dit water zo blijft, dan hebben we nog een verzakking. De burgervader is van plan een hefboom te plaatsen op de weg die naar het plateau leidt. Mensen die graag op het plateau hengelen, zullen dan maar naartoe moeten lopen. Ik denk van de week al dat ik een hefboom plaats. En van hieruit roep ik eigenlijk alle mensen die onder de brug komen, nu niet meer mogelijk zal zijn. Omdat ik dan een hefboom ga plaatsen. Want er gebeuren heel wat rare dingen hier. Mensen komen in de avonturen hier chillen. En behalve dat, men gooit heel wat kadavers hier. Men laat allerlei vuil ook achter hier. Waarbij dan openbaar groen dan moet opruimen. En dit kan niet. Kijk, mensen die willen hengelen of vertier, die zal de auto naar voren moeten zetten. En dan naar hier toe aansluiten. Maar dit moet niet meer gebeuren. Ik zal een hefboom plaatsen zodat geen enkel trucks met afvalhout of wat dan ook hier komen dumpen. Het gebeurde in de tijd al. Tot zover de DC van Kommerwijnen, Mohammed Safiq Rajab. Hij is van plan om de ondernemers in het district om hulp te vragen om de situatie aan de voet van de brug te ordenen.